Climbing Mount Maglich was tougher than I expected, but also one of the most rewarding hikes I've done. And I almost wasn't able to share this footage with you. But climbing a mountain is a feeling like no other. It's a feeling I want to share. That's why I make these videos. With mountain lakes like these, I'm sure you'll understand. And at the end of this video, I'll tell you more about this gigantic monument in the same region. So, sit back and join me on this beautiful climb. Something I never thought I'd be doing was checking landmine contamination maps before a hike. Unfortunately, Bosnia still bears the scars from the war in the 90s, landmines being one of them. Luckily, the road and trail to Maglich are well traveled and considered safe. The road leading up to the foot of the mountain deserves a special mention. Google Maps says it should take about 30 minutes. Well, it took me twice as long. It starts off nicely paved, but then you hit areas where the road gets bumpy and the asphalt is falling apart. But for the most part, the road has completely deteriorated. I'm sure it was in much better condition once. Still, it gets the job done. And there she is, our goal for today. The Misty Mountain is living up to its name. Nou, dit is het. Officiële start van de beklimming. Ik ben er zelf van onder de indruk. Zo hoog. En die is nog steeds in nevel gehuld. Ja, het gaat nog steeds omhoog. Nou, ik weet nu ook waarvoor ik squats en lunges heb gedaan. Om het nu in de praktijk te kunnen brengen. Prima plek voor een ontbijtje. Met iets van toppen in zicht. Hier wordt het nog enger, moet je kijken. Enger en mooier. At this point in the climb, I switched to my action cam. Only a week earlier, I nearly lost the camera for good. But luckily, I managed to get it back. Oké. Stapje voor stapje. Hier start de Via Ferrata. Mooi om te zien hoe de zon opkomt. Daar beneden. En gaaf om vanaf hier de berg te kunnen bekijken. Ik vond geen makkelijke weg naar boven. Wel een leuke. Ja, nu de moeilijkste sectie.
Mist is bijna weg. Oké. Ja, ik ga toch maar rechtdoor. Ook omdat de markering daar staat. Oh, dat was een, dat was een beter pad geweest. Nou ja. Nou. Geen markering. Oké. Dan de voetsporen volgen. Oh. Beetje via verraten. Dat is ook van een hint dat ik goed zit. Oh. Of een hint dat ik daar net verkeerd zat. Voor de afwisseling is het wel fijn, die staalkabel. Maakt dat ik mijn arm een beetje kan gebruiken. Nou, dit stelt weinig meer voor. Oeh, daar komt de zon. Ik zie ineens mijn eigen schaduw daar. Oh. Jezus. Wat een hoogte. Kijk eens wat hier ontstaat. En die goede bloemetjes. Alsof er niks aan de hand is. Geen enge hoogtes. Gewoon mooie bloemetjes.
Komt-ie hoor, de top. Volgens mij zie ik hem daar ontstaan. Hello! Hello, dobar dan. Dobar dan! Bravo! You did great. Bravo! Bravo! Oh, bravo! Congratulations, you did great. Ja. Dit is een monument. Maar ik durf niet te ver naar achter te lopen. Want het gaat daar best wel steil omlaag. Moet je kijken. Ik ben heveld aan het eten. En ik verdwijn in de mist. The Misty Mountains. Wordt interessant met afdalen. Standing on this summit in Bosnia, it's good to know that Maglic has two peaks, with the other in Montenegro. The second peak comes next, before the trail heads down again. Nou. Dag bergje. Dag Maglic. De top is nu al niet meer te zien. Dat gaat snel. Oh, heerlijk, zo'n afdaling. Zorgeloos een paadje volgen. Ja, hier ergens moet de landsgrens lopen. Dus ik ben voor het eerst officieel in Montenegro. Toch leuk om dat te kunnen zeggen. En ineens sta je op een hogere berg dan de allerhoogste berg van Bosnië. En hier staat gewoon een berg. Zoals we er nog wel meer hebben in Montenegro. Bijzonder. Hier kijken, aan de hoogte. Nou snap ik dat ik zo lang naar beneden aan het strompelen ben geweest. 7 hours into the climb, I think I started hallucinating. I was convinced that there was a face on this rock. Look closely. Can you see it too? Oh kijk, daar ontstaat hij. De vriend die ik vanmorgen beklommen heb. Zal ik eens mijn vermoeide hoofd erop zetten.
Zo kijk ik als ik de Maakliedje heb beklommen. As I walk the last stretch back to the car, it's time to talk about those enormous monuments I mentioned earlier. They are found all over former Yugoslavia, built to commemorate the victims and the resistance fighters of World War II. Their style is called brutalist, and I think you'll see why. This one here, in the Maaklic region, is one of the largest. It feels unrealistically large. Walking past them, I get these vibes from The Neverending Story or The Lord of the Rings. And if you are a bit into urban exploring, there's plenty more to discover here as well. This derelict hotel and many other abandoned buildings in this area are remnants of the Bosnian War in the 90s. After seeing places like these, I hope the people here can live in peace for many years to come. Thank you for joining me on this hike. You can join me on another hike by checking out another video.